Avond. Goedenavond. Hoi. Ik zie niks. Ja. Nee, dat is geen achterlicht. Ja, maar die doet het niet. Wij zijn een team van 8 personen en wij lopen door de weekse dagen, in de avonturen, lopen wij door het centrum, lopen wij winkels binnen, lopen we bij het station aan. Wij kijken eigenlijk alleen maar. Ja, wij proberen eigenlijk alles op te lossen met praten. Als we wat zien en we kunnen mensen aanspreken, dan gaan we gewoon een gesprek aan. Nee, dat is zeker niet leuk, maar we proberen hem niet te slopen. Hè? Nou, die meneer wil een kaartje kopen, maar de automaat werkte niet. En toen werd hij een beetje baldadig en begon tegen de automaat te slaan. Ja, dan zijn we er één naartoe gelopen om te vragen of hij toch de automaat heel wil laten. Hij begreep tot hij rustiger moest worden. Wij maken zeker nare dingen mee. Ik ben wel eens fysiek benaderd door iemand die mij wou slaan. Ja. Ik heb het meegemaakt dat ze dan gewoon met een sigaret, sprikt ze aan, dat ze daar een rotzooi in maken. Dan komt ze met een sigaret zoeven in je ogen. Wat moet jij, ouwe lul? Dat soort opmerkingen, ja. En dan draait ze de om, denkt ze, jongen, rustig aan. Loopt ze 3 passen weg, gooien ze de vol blikje kolen in de rug. Ja. Dat soort dingen, die gebeuren wel eens. Wilt je langzamerhand het licht aan gaan doen? Dat is je eigen veiligheid, hè? Het licht aandoen alsjeblieft. Vind je het lekker duister? Ook de achterlamp? Ja, dankjewel. We doen helpen hoofdzakelijk. Helpen en mensen wijzen op hun gedrag, op een verkeerd gedrag. Criminaliteit is ook minder geworden bij ons in Tegelen. Dus juist eindelijk dus dat het toch een beetje succes heeft bij ons. Door het aanspreken van de jeugd vooral, met name. Dat we wat proberen te doen voor de jeugd. We zien een luisteroor voor de jeugd. En dat is dan fijn. Deze kaartjes hebben we ook nog. Als een auto verkeerd geparkeerd zit, dus erg onveilig staat, hangen we dit onder de auto in. De auto staat fout geparkeerd, zodanig dus dat een persoon met een rolstoel en of kinderwagen niet meer de stoep en daar langs kan. Dus die hebben we ook en die leggen we dan lekker onder de roet in. Mijn vrouw zegt vaker van, en is er maar wat gebeurd? Ik zeg, nou ik heb er 3 met een fietslampje geholpen, dus alweer wat veiliger op de straat. Ik ben trots op wat ik doe en ik doe wat voor de gemeenschap. Regelmatig krijgen wij gewoon te horen van, jongens, we zijn gewoon blij dat jullie hier zijn. We krijgen wel eens een knuffel van iemand.